up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Archimang, Lukumang, Nana Sasa Bayo Kormo we wato, ala de young one, we karufko Archi a prince partori. Van Yusuf Serana says, Sobu so we baro di not go mit Zuid-Oost go mit West, we speak def mama Sernang, Ari story banyi de ko Archi de prince partori one. A belangrijk, a de prince pari dat isabi sang epsa in ju kondere. Anom deso dat is man converteri of zomaar of asma kon jiwa fake berek de teken ftu dat no kan. Imus ma wedi te yerf unu de luka fake berek de dat ne a berek dat fake de man is already. Je verstaan en mis don yang a berarut. Ja, maar sergambo, hidup de bakaf tadi berspar nyusu. Maar volgens mij begin ja bar ala desma odi na trase diaspora. De man de tata doisri België, Spanje, overal. We baden odi want we sab de mijn arca programma disi en we acceder pa de banjina na de sturu ko arki de toil wat die wordt tak over grotori so over wat tratori sepsa de so bu baro werken na tratori. En zo zeggen we. Asasande. Weti de na sasa bayo kormo we bijinanga a water overlast. Ja, dat is Ja. zeker. Sobuso, sinds tena ting, sami sabi, tera de me gatap FB, dan was mij zorgen foto, pano be geboren ete, da buriti wadi bere in watara, a foto, Ja. para maribo, dus sinds tena ting. Ja. De bija len fadong dat want a hemelwater voer tumsi dan im go weji sayodu yo dichi wango toro of yo opo wan kanaal yo mek wan soroisi. Ja. Je verstaan brarut. Ja. Dus dat na de sanse im go weji. Me no kas da yo so de ne krimi kokoro Ja. ine ondero wi go toro want abescheke sei abi salanti gif dat juna rechtmatige eigenaar van Goronga pis doti dape. Skrifi dat na jude verplicht voor onderhoud je berm na je gotoro. If mineta kwimpichi mi. No, het is goed. Iya toch? Ja, het is goed. Dat if je verzaakt in het doen, want we lukken dat de jaren geleden nog de morolek fossi, maar toch je vindt ruimte dat gotre drie de krimi kokroe op je gotoro. Alleen dat de doefbuurman en stroomkong akapsa anom sterem. Je verstaan. Dus David doet dat de je plant die afpassing. Natuurlijk. De voldoen hij plek voor Goronga. 100%. Ja, dat de trouwens kalip ja minister Owi. Natuurlijk. Anoso. En daarom ja minister Noor Mohamed dape, want deskundige dape. Ja. Ik gravu. En Noor Mohamed betekent eerlijk nou, man zei ook dianga neti. En dan maar sabetori. Ik begrijp dat hij studeert in het dat ook toe. Juist. Maar allemaal leg uit ook toe dat hier hè. Dat je in een auto minister dape. Sang no sab no di en isa pa piste dat u betaka tor po DC minister. Iba DC minister. Iba teramandi no be abi kennis. Gati. Fu openbare werken. Want ik zou wel zeggen openbare werken na one of the more big ministerie. Ja, natuurlijk. Isabi, hey, zwaar money. Ja. Isabi toch? Sabu wel zeggen Isabo mesana minister dis moest. Ja, amudu walosani en man leg het ook toe. Je arki later wordt er was aan je arki toe van mij leg uit en man tak ook toe dat hier no. Fossi, de minister sabe da fesi DC minister aan de man die sabe toch. De man de pende waji toch. Sabe toch? Nee, hier game karasan naning. Akedi Abrahams bed dape. Oké. A fos story van man, fos beleidsmaatregel dat man dat treft. Na pempen waji na pempen kantoor. Mama no rumye kamala. Kom kamala man go. Am durf. Amano besap net wat hoor dat. Nee, not dat man na verstaan. Ana verstaan. Amano ba verstaan fasana wansan sama besabi kap meti. Juist. Onti. Dus ato dat die was er gabo. Dan Noor met de legger to dat geren no. Migos don dat penu en mishi sang go fout.
En dan me corrigeer. Maar dat fossi, de minister, deze minister naar de parati. Ontimang. Ja. De man me go hal go tro op. Ja. Dan gelijk de mij uroko. En ik zei tak van bon toch, ik kappa bon in de muziek. Nee, dat mi sabator. Sabator toch. Dat na, dus de man dat bij de Santoli, Juist. to voetboertje. Juist. Die nee worko. Nee. Dat als je smijp sa, wa Ja. benen zo. Ja. Dat als je smijp sa, de kap wan kom dat Ja. boy make it bare van Ja. de mij tak amai worko. Juist. Not aan. Dus in een coalitie, het is mijn luku dat ik go hala go tro op. Dat is politiek. Dat gelijk aan mijn uroko. Terwijl, a pomp kemal, samus haar, de machine sam hara wat ragwe, Ja. dat broko. De boroko. Maar ja, if je nou verstaan, dan is sabatora toe. Nee, Ina no, verstaat Tori, want me bedoel dat ik ten dati, saye taki. Ja. De ba wan vakbondsleider ook toe. Ja, no? Die bij de basis des roisi. Ja. En Ja. dan we sabif zijn de mekaar de dap. No. En dan is dat next wat doen. Not aan sabi. Omdat, mi just trainen toch. Ja. En mi sap taki, te you skrif wa work op poti. Ja. Dat im go do ana traject fugoluke fa work e furo e Yes. boom. En dat de mas no betu. Nee, maar no sabasani. Dus hier no, in een geval die minister normaal met takieren no. Meer doen volgens een regel. Meer de bezig no, alle de pompu, me vernieuw. Ja, Ik raad ook Ja. dat de kanalen ja, me halen, waardoor Ja. we stroom snel en dan me hari. ja. Dus je ziet dat de abiwi alleen van doen. Dat osungu, maar snel ouder wakagoe. Dat na wan sansa des mamus sabi. Ja. Liba, biji liba toch. Abi app Na vloed. nanga vloed. Ja. Te springi de. Ja. Dat want ka watera biji. Mhm. Dat we see puspuri na kanaal. Anoma, dat pauwo. Dat hij. Dus de jong wakti en asana om de 6 uur. Ja. App nanga vloed. Ja. Dat ta watera fala. Dus daarmee kwe baka se. Ja. Dat doe je kwe. Natuurlijk. Dus if wa pech. Ja. Dat kan bija le fadon. Tijdens vloedstand Ja. na liba. Dat is een probleem. Dat was een probleem. Ja. Daar was nog de. Nee, wacht hier een paar uurtjes. Ja, Dan masaka baka. dat maar haar kwe SS. Dan pompen we. Pompen kwe. Dus dat na Tori. Ja. Dus nogmaals, meneer minister Norman met leggen volk uit. Ja. Dat we op je morgen varen. Mooi zo. En dan ga ik vertellen wat afgelopen jaar is. Dat is de keus die ik heb. En daarom zeg ik, wanneer we minister zetten, moet ook minister zetten met kennis en kunde. Maar ook die, hoe zeg je dat? Impopulaire besluiten willen nemen om dit probleem op te lossen. En wat ik doe is impopulair. Wat hebben voorgaande ministers gedaan? Die hebben gezegd, weet je, ik heb een klein budget, 100 SRD. En we hebben de keus. Of ik ga de goten ophalen bij iedereen. Of je gaat het geld stoppen in die grote kanalen, die niemand ziet. Of je gaat het geld stoppen in de pomgemalen sluizen, die al jaren verwaarloosd zijn. Die niet functioneren. Sommige pompen zijn gestolen, je zit alleen een betonnen netwerk. Bij die eerste, dat ziet iedereen, oh, hij heeft me goed is gedaan, ik ben tevreden, die minister top 10. Hij krijgt een 10. Die tweede is zeer belangrijk, dat zijn de grote kanalen onderhouden. Met 100 SRD kan je geen van de 3 doen. Met 100 SRD in de begroting kan je ook 1 niet volledig doen. En dat is de kunst. Dat is de issue. Geld voor ontwaarding zal nooit genoeg zijn. De keuze die ik heb gemaakt is het volgende. De voorgaande jaren heeft men gekozen om gootjes bij mensen op te halen. Moet ook, maar werd populistisch gebruikt. 2020 kan ik het zeggen, vlak voor de verkiezingen. Ziet men kans om in mijn buurt snel een poklijn te sturen, alle goten op te halen, toch? En de rekening niet te betalen. Dat is wat mensen vaak hebben gedaan. Ik zeg nee, als je dit probleem wil oplossen, moet je het omgekeerd doen. We kunnen kiezen om alle buurten op te halen, dan lost het probleem niet op. In geen 100 jaar. Dus wat heb ik gezegd? Laten we die 100 SRD gaan stoppen in verbetering en vergroting van al die pomgemalen en sluizen die kapot zijn. En dan ga je wijzen, en dat ziet niemand. Dus daarom de COSA-minister, want dat ziet niemand, levert misschien geen stemmen op. Ik moet een beetje politiek praten, want er zijn veel mensen die luisteren. Ik ga je een voorbeeld geven waarom ik deze methode heb gedaan. In Nikeri weet u, meneer Gerald,
districtscommissariaat, politiepost, toen ik minister was, de eerste app kwam volgens mij van hun. Minister, los dat probleem voor ons op. 1 meter wagen bij regenbui. Nou, daar hebben we hetzelfde gedaan. We zijn niet die gootjes gaan ophalen. Pomgemaal gerehabiliteerd. Alle kruispunten, duikers vernieuwd. En we onderhouden vandaag. En tot vandaag bij de zwaarste regenbui. Ik was verleden daar bij de zwaarste. Loopt het niet meer onder water. Nou, dat is hetzelfde concept die we toepassen in elk district. Saramaka starten we binnenkort. Paramaribo Wanica zijn we al geruime tijd gestart. We zijn 7 van de pomgemalen, Winti White daar, bij Witbootje, zijn al gerehabiliteerd. En we zijn nu bezig vanaf de waterkant, bij de markt, verleden was bij de markt, toch? Tot naar Leonsberg. Dat is de eerste urgente fase. 50% van het urgentieprogramma wordt nu uitgevoerd. En die worden, als alles goed gaat, december opgeleverd. Dus ik ben al 2-3 jaar bezig. Je ziet dat niet, maar vandaag stroomt het water wel sneller weg. Zo, dat doe je aan minister. Deskundig. Ja. Isabu want a man, dis bek wa Holland toch bos doen tek sessie. Ja. Want isabi Holland, de man na waterbouwkundig man. Ja, 100%. De man sabi en miserf waka da meshi. Midena kanaal da meshi fa water circulair. Ja. De waka. Ja. Dus na dat amai probeer ja, jono. Ja. En na tradil sa umus do. Zorgo tak de chikotoro. Umus zekering. Maar je tak was aan die amans begwa Nederland. Ja. We volgen samen. De sessie jou voor waterbouw. Maar natuurlijk, ja. ik snap kiezen voor waterbouw. Nee, if je nou verstand, man, dan kan ik niet in de klas. Dus je want hij die is minister naar Bego. De man durf. Die is en aan de bezet met die never go to. Nee, we hadden een geïsoleerd beleid. Want hoe je dat zegt? Geïsoleerd, want jere no. Vanaf vonnis voet door de bank bij Fadong. Dat daar vonnis Fadong. Ja. Dat door de bank at die bron. Dat man isolera konderen tegen Nederland. Ja. Je verstand, tegen Europa, tegen Amerika. Ja. Want na la zie de man doet den kwai. Je verstand. Ja. Ja, dus nogmaals, Noor Mohamed Dappe, minister Noor Mohamed Dappe. En dan man tak una vrede. Alleen aan mij leggen uit dat money no sari samai kisi. Dus aan mij tak ook toe tak trajari. Maar hoop natuurlijk dat inschrijf komt bakken inschrijven. Dus natuurlijk via PWD. Sowieso, 100%. Maar bij over één kon dat beschrijven bakken. Lek minister. Dus de president dragen voor het minister bakken. Maar bij 5 jaar, dan maar zit ik op. Oké. En dat is belangrijk. Omdat Luko Keulen en Aken zijn niet op dezelfde Natuurlijk. Die sabi toch? Ja, we zetten een basis. Die zetten een basis dat je op elkaar loopt toe. De city sani. Want uno musus dong. Dis ano parati pakket ja. No. Want pakket na basis. No. Pakket afi goilang en jasma. Abora nyang kaba. Maar dis nou een hertera tori. Je tak pakket tori mas ergamo. Is some big is there and still de tori. No ik is 800 toch? Ja. In ik is pakket toch? Nee. Maar meluku ala mai is 800. Die pakket de prati. Om de eerlijk. Is al maar een beetje pakket. Min een beetje pakket. Min een beetje toe. Min een beetje toe. Maar dan allemaal. Dat ben bedoeld toch? Ja, if je work. Ja, je kiest 800. Je kan go buy say one. Juist. Dat is. Dus no as man doe je financiën in wani. Nee. Dus chotelal no be ko leki uit. Nee. Dus dat je stibe nya fosi. Dat chotelal dan aan lati. Wan VP on kerbas VP. E VP tak nee disim nya. Ja. Ino mak nya disim nya dismi podje. Visa alupori nyamen. Imnyamen. Ja. Sasan be oroko. Sasan be oroko. Ja. Maar ja, maar Sergambo, wat komt je maar fara? Faf grontorio. Yere a grontori na wa edati ina kondere disi. Maar sabi ya bismatok yere ja fosmi go moro fara desma dati na leka mira di de ka draag mira. Mino sabi mami wan leg de jong wan uit aan den die ne verstand sana wan chamira. Chamira draag mir. Ja. Dus nou wan mira if wan bonde ja na wan lo plat. Ja. Dat de mai kong dat de kon dat de kala bon. Okay. Da bon drie. Nooit is I ap wan bon in wan jari.
Visa wap chimbong. Te luka furanga mira. Dala de blate kot kwe. De shifa de waka e fola ka sport. Drak mira de gare. Drak mira. Data bondri da de froisi. Wena datip sanga maro so shuisha. Sumana maro shuisha. Maro sausje. Oh, sa maro sausje lekker. Want a man dat vindt taki. A president. No abi abo tijd voor op een presidentiële commissie. Asa de wan mooi sani. Dat nana klagen. Bayo klagen. Sasa koromo. We wato serf de jong klagen. Dat 2018. Stuk of den de dape. Want de president doet een uitspraak. En ataki. Dan was man a vrede morotak aula zijn gorom. Want die sabasan dat bij controle modona. Eroki. Binos na faki. Isabito. Taki de mai luku taki. Want isabte ya wan bescheken toch. Ano wasan die elisa aladi. En de bigisma. Nelis de sanala de sasan chibrine kofru. Da kan de asan verval. A verval. Maar I abib ching. Ja, gram ching de met aanspraak tapu. Maar dat verval, zeg naar ministerie. Moest eigenlijk zijn, maar bericht die dat hier, a verval. In kompai, concetti sani. Ida liberté. Enzovoort. Da if ida libi, de kan hij attestatie de vita. Dat we lukuno uittreksel. Want zonder dat hij niet zou uittreksel, dat me daar liberté. En if je no demora libi, dat de chinfie kan de attestatie de vita en de man go volgen bloedlijn, dat de man dat nee. De chintisi emek aanspraak tapa. Maar je want omdat die tak een minister-president takasani. Die pri-amantron president. Dan man tak you go na ministerie dat pe you etekadati. Dan man bedoel uitspraak. Maar tak een ministerie dat sa you draai. And of you. Okay. And of you. And of you. Dat Okay. want dat je bent in dienst van het volk. Natuurlijk. Isabi toch? Dus maar een sausje heb tak leg uit. Maar een sausje. Zo nou eigenlijk. Wat parlementariër. Amana parlementariër. Me mi karamane. Masar sampi. Maar jere no. Wat parlementariër. Sanoma. Jere no. Zij de me karaman maar een sausje. Is dat babili zo'n stuk. Ja, omdat dat man heeft verstaan man. O sapsama itaki. Dus dat. Want jere jaso. Nee. If you dape you. Je bent daar voor het volk. En door het volk gezet. Geplaatst. Dan mi vind taki. If as so equisa volk. Isabito. De no kan go bekritiseren a president die apoti wan presidentiële commissie. Penana sasa bayo koromo. Anga de jong wan. Esen app. Esen briefi. Tak lukuno. Mi grandma. No demoro of mi grandpa no demoro. Sinds 2018 ome dosu. Nanga aanvraag voor vernieuw beschikking don in een camera dat je een minister. De ne vast ding. Maar je jere no mo. Dis tek dis grong. Dat tek dis grong. Isabito. Moro erg tanga stalweide. Maar dat we klagen. Want maar zo jeuje. Isabito masara sampi. E klagen. Maar masara sampi met moeite. Dat de inspecteur, de grondinspecteur, go do de work. De eifa don boom, die masara sampi, da eentje de, computer de, auto de, benzine de. Maar doef de potisma, dat nee de, dan papira no de, eentje no de, dis no de, dat no de. Da president tak jere no, mer kotat. Me pot meneer Ramsukul daarbij. Me pot Sowama, meneer Ramsukul daarbij. En heeft tekeningsbevoegdheid. Dat want taki samen a president doet. Nou een booster. A potje a minister van minister kan doen werken morgen. Je verstaat toch? Want wie is fight ino kan tano moda ibri yuru buria de. Isap omek saak de no na kurtoso. Tegen a staat. Door foutieve handelingen voor een minister.
Taga san lek fasan der. Dat die na de yo jompo kot na puso buso ya afkati e play. Dus dat hier. Maar ja, Afkati e play ja minister. maar ja, maar ze gaan bij Miluku. Ik denk er wana die, dat we Cedric Samson, hè. Samson, hè. Cedric van Samson, amanseref da Grand Lanti Kultos. Dako Archaman. Met parlementariër Cedric van Samson spraken wij over de uitlatingen welke zijn collega-parlementariër Edgar Sampi heeft gedaan over de uitholling van het ministerie van GBB. Van Samson vindt dit een zeer kwalijke zaak wanneer een parlementariër aangeeft dat er uitholling plaatsvindt op het ministerie van GBB. U hoort parlementariër Cedric van Samson. Uw collega-parlementariër, de heer Edgar Sampi, die heeft het over uitholling bij het ministerie van GBB. Daar zou er iemand geplaatst zijn met tekeningsbevoegdheid en hij zou daar geplaatst zijn door de president. Hoe reageert u op deze zaken, op deze aantijgingen? Nou kijk, ik denk dat mijn collega Sampi wel begrijpt dat er één persoon is aangewezen als de aangewezen verantwoordelijke persoon die het regeerbeleid moet kunnen verklaren naar de bevolking, dat is de president. En wanneer er vanuit de samenleving er verschillende klachten worden gedeponeerd bij de president ten aanzien van het beleid bij GBB, dan moet de president ingrijpen toch? Hij kan niet gewoon zitten en doen als die andere president en zeggen van we moeten niet hebzuchtig zijn en vraagt u aan die minister. Nee, de president moet ingrijpen. Nou meneer Ganesh, we kennen allemaal die dingen die gebeurd zijn. Allemaal die fouten die gemaakt zijn bij GBB. En ik heb altijd gezegd, je kan die minister niet verantwoordelijk houden als die ambtenaren onder die minister toch hetzelfde blijven doen en er geen maatregelen worden getroffen. Wel nu, toen we merkten dat te veel mensen bij de president hun beklag deden dat hun zaken niet worden opgelost, dan kan de president toch niet zitten en kijken. En dan moeten we wachten op één persoon die tekenbevoegdheid heeft daar. En als die ene persoon die tekenbevoegdheid heeft niet ervoor voelt om jouw zaken af te hebben, dan moet je gewoon wachten till ik aan man dat vinden van nodig voor teken Yusani. Wel, ik denk bij mezelf, als dat het moet zijn, dat we moeten wachten tot die persoon bevoegdheid heeft en de president het zo zou laten, heeft de president dan zijn verantwoordelijkheid niet begrepen. Dus ingrijpen is ten alle tijden wat je verwacht van een president. En als er daar iemand moet komen die bij moet helpen tekenen, die ervoor moet zorgen dat de mensen hun zaken wel in orde komen. De president zit niet daar voor grappen. Hij zit er om de mensen hun problemen op te lossen. En als er nog iemand daar is nu, benoemd met tekenbevoegdheid om de zaken op te lossen, dan waarmee heeft mijn collega problemen. Er is vanuit het kabinet van de president is er ook een presidentiële werkgroep buurten in ontwikkeling. Waar mevrouw Joyce daar hard werk doet. Ze werkt ook in Davisbuiten. Ze heeft in Davisbuiten alle voorwerk gedaan. Alles is gedaan, alles is ingediend. Al de mensen hun aanvragen zijn ingediend. En wat gebeurt er op den duur? Plotseling is de vicepresident daar om beschikkingen uit te delen. Toen ik nog in de NDP zat, dan sprak Alpha over twee dingen. Operation Do It en Operation Channing. Operation Do It zijn de mensen die werken in het veld. En Operation Channing zijn de mensen die de naam willen dragen. Dus al het werk dat door de presidentiële werkgroep is uitgevoerd, vooral in Texas, Davisbuiten en daar, wordt nu geoogst door de VP als hij daar gaat. Dus ik denk dat mijn collega Sampi zich meer druk maakt daarover. Om wie deelt uit, wie geeft uit. Dus dingen moeten wachten. Pas wanneer de ABOP iets wil uitgeven, dan pas ga je je papieren krijgen. En wij zijn niet voor die comedie. Dus we hebben gezegd, nee, dan moet de president ingrijpen. En ik vind het dan vreemd, want mijn collega Sampi vindt het niet erg als er vanuit een ander ministerie mensen hun beklag komen doen bij de VP en de VP wel ingrijpt. Als de VP ingrijpt is het goed, applaus. Maar als de president ingrijpt, dan kom je vragen waarom dit, waarom dat. Ik denk niet dat mijn collega Sampi problemen kan hebben met de persoon Debiden die daar zit. Want als die man daar zit voor oplossingen voor de mensen hun problemen, dan moet het worden opgelost. En als mijn collega Sampi praat over aanvragen van de VHP. Hoe zie je aan een aanvraag dat van de VHP er is? Hoe? Dus ik ben echt benieuwd, hoe kan je aan me uitleggen dat
het werk vertraagd wordt. En dan noemt hij allemaal redenen waarom hoor. Grondinspectie heeft geen auto's. Grondinspectie heeft geen computers. Grondinspectie niet sabbassen. Maar diezelfde Sampi geeft wel aan dat die minister meer dan 34, meer dan 10.000 beschikkingen af heeft gemaakt. Dat hoe dan? Dus wanneer het gaat om mensen voor wie men het wil doen, want er waren geen auto's, geen computers, geen papier, dan hoe is dat van Stalwede dan wel gedaan? Dan kijk hoe ver Stalwede is hoor. Dan hoe hadden die grondinspecteurs wel vervoer om helemaal naar Stalwede te gaan? Hoe hadden ze wel papier, wel computers, wel vervoer om naar Sabaku Village te gaan? Vreemd nou, echt vreemd. Bij alle andere plekken waar er is uitgegeven, was er dus wel vervoer. Wanneer er een lijst komt vanuit het kabinet van de president van met mensen die hun beklag hebben gedaan en dat hun zaken moeten worden opgelost, dan is er geen vervoer, dan is er geen papier, dan is er geen inkt, dan is er geen pers. Ik bedoel, luister naar jezelf wanneer je praat. Je kan niet zeggen dat die minister meer dan 34.000 beschikkingen heeft gegeven aan mensen. En dan kom je daarna zeggen, maar grondinspectie heeft geen vervoer, geen computers, geen papier. Dan hoe is het andere werk dan wel gedaan? Dat wil zeggen dat je systematisch bezig bent de belangen van een bepaalde groep mensen achter te houden. Of je wil het doen wanneer jij ervoor voelt. Net zoals de VP naar Davis buiten is geweest en hij op dat moment ervoor voelde om die mensen hun dingen te doen. Dat is dat de manier hoe de ABOP het wil doen. Zo, dat doe je Cedric van Samson. Dat is een strook met die president. Ja, tuurlijk. Die president heeft bevoegdheid. Like eerste burger van Kondere. Na mij die leiden na Sani. Je bent het of je bent het niet. Je sabt het toch? Ja. Dan nog kan dat je zien, zo'n probleem die de dingen grijpen. Dus daarom ben ik op de presidentiële commissie. Ja. We allemaal afzegd dat pasani. Na lekte iscrivon. Wansan websanga mi wan lezen toch? We schrijven beleid over een post. Ja. Na luchthaven. Ja. Maar dan ben ik nog wel lukken toch? Ja. Dat basis is een briefje mee. Ja. En na traject, en na controle, je schrijven is mooi waar. Maar lukken even gebeurt volgens van je schrijven en van je gebeurt, dan moet je aan de rem terug en dat doet deze president. Ja. Ja, ama haar na rem amata kere da me potisi en een booster verstaan dat a booster sa poti so butso mazar ram sukul amanda ta booster da poti nafu jep minister jep alasma dat de tore lusu da klagen nee klagen maar zoals je leg uit dat Sofia P aan het true want misabis masa misen go da pe meneer ama jep alasma ama ejepi ja nee. Maar die Sabaku project bede, suma bede fesma dape. Dus dat. Suma bede fesma dape. Dus dat. Mi heb ervaren, mi maser vlas one piece grom. Ja. Door te doen voor de soort suma disi. Me kutaka salek fasan de. Ja, ja. I verstaan. Dus dat. Ja toch. Dus sabitak na daarom ik a president disi. Pe aangrepen en pe me commissie dat want aki amai motiveri fi du woroko. Ja. Na dat ne want leiding hiervan de moest motiveren. Maar non kon dragen zijn op bam bam bam. En dat de president is net doen. Maar teno wajere, daarmee zoeken we een fasie voor zorgen dat in andere fasie die moest doen. Ja, ja. Je verstaan. Ja, ja. En natuurlijk Yoshi, zijn president, het doet, schreef ook toch? Ja. Samen doen, zei je maar dat. Ja. Ja toch? Nou man bevoegdheid. Ja. De eerste burger van Kondere. Dus dat. Je sabi toch, die man. Weet man dat hij heeft perigatieve. Ja. Je sabi toch. Dus dat. Als dat een mooi sani, dan man zei, stonomo. Die zegt dat heb zij zijn verifico, die zit dan man doen not de karama bobo shul. Ja, amai tape ai, amai here toe. Amai dofa Amai here, alles aan. Nee, dat kan. Zo, maar je sabi die man door. Abi je man door. Ador. Ai. Zo, we archi man lukuman. Amadi apkoron tapu. Tori de, maar. Tori de. Maar abidi door amadi aben tendi apkoron tapu. We taki grantani dat hij bij een archi en lukuman. Maar sapuan sani. We tango doro en moro e condoro. Natuurlijk. Ja, dus zo moest je doen. Trusiani na gron, pranuasani, make jezelf economisch weerbaar. Benut alle vierkante meter tapi persil. En zorg dat je hem sap disi.
taki a gotro te krimi gotro a doti dat ook die kan paranangen. Je verstaan? Dus dat te krimi de kan napu de tak ai mina wa jaja sarna man. Me worko na economia fa kondere. Mina wa jaja sarna uma. En minen na masara tengnati gambo. Ja, argument lukuman metantaki en met aksunu. Le concernama me aksunu, uno trove doti tap strati. Or you kondre sana kring. Da you kan napude luku dak ai mi kondre kring, mi yip mi kondre kring. En ik kan nakta pi borsu. Mina wa echte senama. Met aku grantami, teatralisme. For your right.